Die gaat op Hives hoor, op YouTube. En Jonathan, hoe voel je je nu? Nou? Ik was van de maar uit door het gaan. Dat is dat niet leuk. Als ik eerst tegen. Wel niet. Wacht, hij staat op. Hij staat er. Hé, hij is gestopt. Ja, het ligt eruit.